We zijn op de Anton Resida school en vandaag is een kickstart geweest voor het vaccineren van onze kinderen op de verschillende scholen. Utak nanga minister, utak ook toen nanga directoren sa tikke eerste prikje tide. Directoren leggen uit sa ab binde a situatie. Zij de atik abbesroi ti ook toe voor tikka vaccinatie. Utak ook toen nanga a schoolleider voor Anton Resida skoro fa as zon nanga pistori disi. Kugu arki sa de ouders, maar zo ook toe de trasma abiftaki voor a vaccinatiecampagne. DC. Goedemorgen minister, we zijn op de Anton Resida school en vandaag is de kickstart gegeven voor het vaccineren van onze kinderen. Hoe voelt u zich dat u zoveel participanten, zoveel ouders heeft gezien op school om uw kind toch te laten vaccineren? Nou, het voelt goed aan. Dit hadden we een beetje verwacht omdat men zich mocht voorregistreren. Dus we wisten al dat we tegen de 200 zaten en het geeft een prettig gevoel. Omdat je hier ouders en kinderen bezig ziet. En dus de mensen dragen bij aan een veilig Suriname. En dus het geeft ook een, laat maar zeggen, het is ook een voorbeeld voor anderen die eventueel nog twijfelen om dit mee te mogen maken. De sfeer is goed, de ouders zijn blij, de kinderen zijn blij. En welk andere district zal hierna volgen of welke andere school zal hierna volgen? We zijn in Paramaribo begonnen. Waar gaat u verder naartoe? U moet zich voorstellen, we hebben alle scholen in Suriname hebben we geclusterd. En in een cluster zitten ongeveer 10 scholen. Deze school vertegenwoordigt een cluster van 10 in deze buurt. En vervolgens gaan we naar de volgende cluster. Uit het hoofd weet ik niet precies. Wie de volgende cluster is, maar die cluster is al geïnformeerd dat zij aan de beurt zijn. En zo gaan we van cluster, dus groep van 10 scholen, naar de volgende groep van 10 scholen en dat gaan we gewoon in het hele land doen. En als u kijkt naar de participatie, de kinderen zelf wilden dit hebben, denkt u dat we eerder hiermee zouden moeten starten om toch wel het verhogen van het vaccinatiegraad zo een beetje te gaan verhelpen? Dat heeft te maken met het moment waarop volksgezondheid zegt en nu mag deze leeftijd ook ingeënt worden. Het moment dat wij hoorden dat deze leeftijd aan de beurt waren, hebben we onze scholen ter beschikking gesteld. En is er dus een hele goede samenwerking met volksgezondheid. Zou dit positief uitwerken voor het schooljaar als we kijken naar het vorig jaar, wat er allemaal zich heeft plaatsgevonden? Zou dit positief een positieve invloed hebben op het afronden van dit schooljaar? Het hangt er vanaf hoe COVID zich gaat gedragen en hoe wij ons gedragen. Dit is een bijdrage om COVID terug te dringen. En het moment dat we erin slagen om COVID terug te dringen, kunnen we veel meer doen in onze economische activiteiten en in onze schoolactiviteiten. Dus wat hier gebeurt is, we hebben het gevecht aangetaan, zijn het gevecht aangegaan met COVID. We dringen het terug en dan hopen we dat we veel meer dagen naar school mogen. Heeft u nog een boodschap naar de ouders en samenleving die dit zal zien vanavond? Laat je inspireren door de jeugd. Zij geven het voorbeeld. De ouders geven overigens ook het voorbeeld, want zonder toestemming van de ouders mogen we niet inenten. Daarom ziet u zoveel ouders hier. En de ouders die nog niet ingeënt zijn, die maken meteen gebruik van de gelegenheid om zich ook in te enten. Dus het is een win-win situatie. En wat onze taak was, is breng het naar de mensen toe. En dat is wat we gedaan hebben samen met Volksgezondheid. En ook uw directeur heeft zich meteen laten vaccineren. Wat vindt u van die actie? Fantastisch. Ze wilden het al veel eerder doen natuurlijk. Maar omdat ze COVID had gehad, mocht het niet. En dan heb je dus een bepaald proces van je moet wachten een aantal maanden en dan krijg je instructies. En dat, die tijd is aangebroken, dus zij maakt als voorbeeldfiguur natuurlijk meteen ook duidelijk van ik doe het omdat ik me veilig wil voelen. U heeft vandaag uw eerste prikje genomen. Waarom? Ik vind het heel belangrijk. Weet je, ik heb me goed laten informeren. Ik heb tijd genomen om deze stap te maken. Want je hoort heel wat verhalen en geluiden over de vaccinatie. En uiteindelijk moet je als persoon voor jezelf beslissen wat goed is als je kijkt om je heen en in de wereld wat er gebeurt. Ik heb zelf ook COVID gehad en eigenlijk ben ik blij dat ik hier sta, omdat God me in leven heeft gehouden, want ik heb het heel zwaar gehad in mei. En ik heb gezien wat het met me gedaan heeft. Het is door goede zorg van mijn thuisfront dat ik dus
te boven ben gekomen. En ik heb toen gezegd van, dit is geen grap. Ik ben het te boven gekomen, ik kan het navertellen, maar er zijn velen die dat niet kunnen doen. En daarom zeg ik voor mezelf, want je gaat niemand forsen om het te doen, maar voor jezelf, als je beter weet, dan laat je je wel vaccineren. Heeft u nog een boodschap naar de rest van de samenleving toe, vooral nu dat schoolkinderen zich, of de scholieren zich ook mogen laten vaccineren? Natuurlijk, ik zou aan de samenleving zeggen, je moet je niet op stang laten jagen. Je moet je niet doorverhalen, weet je, op een bepaald niveau of een bepaalde gedachte brengen. Je moet jezelf goed laten informeren. Je moet zelf ook op zoek gaan naar de informatie, toch? Om een goed besluit te nemen. Als je dus zegt je vaccineert, je mag ook je besluit nemen als je zegt je vaccineert niet, toch? Het is allemaal aan jezelf gelegen wat jij eigenlijk voor jezelf wil hebben. Desondanks zeg ik, laat je vaccineren. Dr. Ramnarayan, we zijn nu op de Anton Resida School voor een vaccinatiecluster. Als coördinator, wat heeft u toch wel kunnen observeren toen u dus op school kwam? Ik was wel verrast, hè. Want toen we binnenkwamen, gisteren was al de laatste afspraken zijn gisteren gemaakt. En toen ik binnenkwam, zag ik dus al een hele groep kinderen die buiten aan het wachten waren. De ouders waren ook aanwezig. Dus dat stemde goed. Onze oproep heeft toch wel wat gedaan door middel van de scholen. En kunt u merken dat dus personen zich toch wel willen laten vaccineren aan de hand van wat u vanmorgen heeft gezien? Ja, natuurlijk. Dat gaf ik ook aan. Want in principe, als mensen zich opgeven, dan kan het gebeuren dat ze soms niet komen. Maar wat we zagen een enorme opkomst. Dus we waren heel blij ermee. Is het een positieve actie richting de samenleving die zich nog niet wil laten vaccineren? Sowieso richting de kinderen, want we willen naar een veilig normaal. Ik benadruk veilig normaal. En natuurlijk, als de kinderen zich vaccineren, denk ik ook dat de ouders, die nog niet zo ver zijn, ook beginnen te denken van, als ik mijn kind nu al veilig stel, dat ik mezelf ook veilig wil stellen. En uiteindelijk, we gaan richting Oruyari. Dus het zou heel mooi zijn als we een grote populatie kunnen vaccineren en eigenlijk die veiligheid kunnen garanderen. En wat kunt u nog zeggen van nu de acties die gevoerd worden om toch naar de samenleving toe te komen om zich te laten vaccineren in de verschillende buurten? Dat jullie dus niet meer, jullie zijn op één vaste plek, maar dat jullie ook komen naar de verschillende groepen in de maatschappij. Even een correctie daarop, we zijn niet op één vaste plek. De RGD Polis vaccineren al. We hebben een zorghotel die recentelijk nog is geopend. We hebben KKF daarvoor gehad. POC die is nu ook elke dag bezig. POC is van 8 tot 3 en in het weekend 9 tot, als ik het goed heb, 4 uur. En zorghotel is elke dag van 8 tot 23 uur. Dus ook buiten de lockdown kunnen de mensen terecht om gevaccineerd te worden. Let wel, gevaccineerd te worden. Ja, want we willen geen andere dingen gaan creëren. En tot slot, als we kijken naar hoe de participatie is van de ouders. We zien zoveel ouders, zoveel kinderen hier staan. Hoe wilt u de rest van de samenleving toch wel oproepen om ook deel hiervan uit te maken? Ik kan aan u allen verklappen dat wij dus, dit is de aanzet, dit is de start. Sommige mensen noemen het de launch. En we zijn van plan dus wekelijks te gaan identificeren samen met de schoolleidingen. En dan de scholen aan te doen om de kinderen dan te vaccineren. Het is ook de bedoeling, en we nemen ook vaccin mee, als ouders willen vaccineren op de scholen samen met hun kind, is dat ook mogelijk. Natuurlijk, voor de Anton Resida School is het een hele eer dat wij vandaag dus eigenlijk start zijn kunnen geven aan de vaccinatiecampagne op de scholen. En wij hebben dus dan natuurlijk na inventarisatie ook doorgegeven hoeveel kinderen van de school al gevaccineerd zijn. En bleek dat wij nog 182 kinderen hebben die nog gevaccineerd moeten worden. Misschien ligt het daaraan dat het ministerie voor gekozen heeft dat de Anton Resida School dus aan de start zijn mag geven. En zijn de ouders ook op tijd geïnformeerd als hun kind gevaccineerd mag worden? Jawel, we hebben dus aan de ouders ook ervan op de hoogte gesteld. Als zij wensen om hun kinderen te laten vaccineren, dat ze ook mee kunnen komen. Want ze moeten ook als begeleider bij zijn. Ja, dus dat is ook meegegeven.
om dus dan dit geheel tot zijn recht te krijgen. En hoe hebben de ouders zelf gereageerd op het nieuws dat ze vandaag dus hier zouden mogen komen om hun kind te laten vaccineren? Ja, natuurlijk heel positief, want ik heb gelijk daarna heel wat telefoontjes moeten beantwoorden. Want ze hebben lang ernaar uitgekeken dat de scholen in feite hiermee zouden starten. Dus dat is heel positief aangenomen door de ouders en ze hebben ook gehoor gegeven. Er zijn heel wat ouders al aanwezig met hun kinderen om te laten vaccineren. En wat vindt u van deze actie, dus dat de school is al begonnen en dat er nu gevaccineerd zal worden? Hoe heeft u het begin van het schooljaar? Waren er twijfels over het starten van het nieuwe schooljaar? Ja, natuurlijk, de twijfels zijn er nog steeds. Ja, iedereen is een beetje huiverig van als we kijken naar het aantal doden elke dag. En de besmettingen die elke dag plaatsvinden, is er altijd een twijfel. Maar we moeten ergens beginnen. En om een goed begin van te maken, moeten we dus dan dat kinderen ook veilig stellen. De kinderen ook bewust maken dat vaccinatie een van de middelen is om een beetje meer te beschermen. Je bent niet helemaal beschermd, maar het werkt toch wel. We hebben gezien dat de wetenschap getoond heeft van dat als je gevaccineerd bent, dat je dus dan de verschijnselen krijgt, maar dus dat de ziekte zich niet zodanig manifesteert. Dus ik neem aan dus dat dat alvast een bewustwording is bij de ouders, om zodoende dus aan kinderen in gelegenheid te stellen en natuurlijk ook zelf bewust te zijn dat we op de goede weg zijn met deze vaccinatiecampagne. En uit welke vaccins mogen zij vandaag kiezen? Ja, ze mogen kiezen uit Pfizer, want dat is bekendgemaakt dat kinderen boven 12 jaar ook daarmee gevaccineerd kunnen worden. En dan hebben ze ook Sinopharm en AstraZeneca. En is de informatie ook over de vaccins verdeeld of verstrekt aan de kinderen? Wat deze vaccins inhouden en waarvoor zij het best zouden mogen kiezen? Ja, dus wij zijn van de school uitgegaan op Pfizer, want de ouders hebben gevraagd. Specifiek gevraagd, gaat er Pfizer zijn? We hebben gezegd van ja, we hebben dus dan Pfizer beschikbaar. En we hebben net ook begrepen dat de twee anderen ook erbij zijn. Ja. En mogen de ouders zich ook hier laten vaccineren als zij er zijn meegekomen? Ja, natuurlijk. We geven ook de ouders de mogelijkheid om samen met hun kinderen te vaccineren. En dat is dan in feite het voorbeeld die we moeten geven vandaag. Goedemorgen mevrouw. U heeft uw dochter gebracht om te vaccineren. Waarom? Omdat zoveel besmettingen zijn. Motivatie, nou, besmettingen zijn deze voorroute. Het is onveilig. Je moet je moet gaan vaccineren voor het voorkomen van besmetting. Vanwege die COVID-situatie in het land, dacht ik dat het goed is om haar toch te brengen om te vaccineren. En bent u zelf ook al gevaccineerd? Jawel, ik ben volledig gevaccineerd. En wat heeft u aan andere ouders te zeggen die hun kind nog niet heeft gebracht? Nou, ik adviseer ze ook hetzelfde. Het is natuurlijk is dat niet dat van hunzelf moet komen. Het moet niet zijn dat je ze echt dwingt. Ja, maar ik moet ze altijd aan dat het goed is om zich te laten vaccineren. Ben je een beetje zenuwachtig? Oh nee. Je moet er even goed kunnen voorbereiden? Jawel. En wat hebben andere kinderen te zeggen die nog niet gevaccineerd zijn? Om ze aanmoedigen. Ja, ik ga ook laten vaccineren. De straat.